De vliegende start van de Vivaldi-regering. Avanti. Yes! Ze zijn vertrokken, ze zijn vertrokken. Met de regeringsverklaring van Alexander de Croo in het Europees Parlement. En die heeft tot 3 uur in de nacht geduurd. Maar er is een regeringskloeg met allemaal nieuwe mensen die er superveel hoesting in hebben. Kom er maar in, CD&V-minister Vincent van Petergem. Ik heb geen ervaring, maar ik heb ongelooflijk veel hoesting. Vroeger was ik altijd een heel snelle student. Ik kon altijd heel veel snel absorberen. Yeah. Lekker absorberen, die Vincent. He, heeft de CD&V alsnog de dweil van de wedstrijd geleverd, zeg. Nou goed, er is enthousiasme en dat is misschien ook wel logisch na zo lang onderhandelen. Iedereen is blij dat er eindelijk een premier is met een volwaardig mandaat die België kan vertegenwoordigen. Blijheid die bij de zevende dag al snel omsloeg in totale onnozelheid in de vorm van een interview met de bakker van de Croo. Mogen we zo weten wat zijn voorkeur broodjes zijn of gebakjes zijn? Alexander houdt van eclairtjes, zijn lievelingsgebakje. Ja. Hij houdt van een vierkante crèmekoek met chocolade. En hij houdt ook van een dubbele chocoladekoek, een langwerpige. Ik hou dus heel erg van I don't give a fuck broodjes. En doe mij nog maar, zijn jullie helemaal koek, koek, koek. Ja, lekker. De vraag is of de positiviteit van de Croo en Co het kan winnen tegen het chagrijn dat er inmiddels is over de politiek. Kijk, de N-VA heeft zichzelf in de oppositie gedwongen en heeft beloofd deze regering helemaal kapot te maken. Let's go! De regeringsverklaring lijkt door de positieve woordgenerator gedraaid te zijn. Maar concreet wordt het haast nooit. Boom. Slam. Al dus Peter de Rover, van wie ik altijd het idee heb dat hij dus in de pedante zure mannengenerator is blijven steken. Maar goed, kom op, Peter, jullie willen ze dus kapot maken. Dit is een regeerakkoord waarin nog ruimte zit. Alles kan. Alles kan. Koffie kan, jerry kan, alles kan. Dit gaat nog 4 hele lange jaren worden. Ik zou zo graag een interview willen zien met de bakker van Peter de Rover. Zou ik willen zien. Ja, Peter, die houdt van droge, keiharde pistolets die in één keer doorslikt. Goed, de N-VA moet oppassen, want er is namelijk nog een oppositiepartij, Vlaams Belang. En die weten dus precies wat de gewone Vlaming wil en waarom de gewone Vlaming de Vivaldi-regering niet ziet zitten. Klassieke muziek heeft de Vlaming al vaker ramspoed en ellende gebracht. Denk maar aan de opvoering van de operette De Stomme van Portici op 25 augustus 1830. Precies. Vlaams Belang zegt wat echt heel erg weinig mensen denken. Portici, Portici, Portici. Is dat die omgebouwde van Groen of wat? Goed. Waar het de tactiek is van de regering om in te zetten op een gezamenlijk gevoel en een nieuw elan, wil de oppositie zo snel mogelijk toe naar de vraag wie gaat dat betalen. Terwijl in deze regering wordt wel degelijk gekeken naar het financiële plaatje. Luister maar eens naar Joachim Koens. Tenminste, ik denk dat hij er iets over zegt. En dat is ook een van onze ambities. Die begroting moet ook nog de doorstaan voor de toekomstgeneraties. Hè. Dat moeten we ook wel wat zeggen. We mogen daar niet uit de pan gaan dat de volgende generaties alles niet kunnen betalen. We zien hoe ver gekomen zijn. Wauw. Ik wil zo graag een interview met de bakker van Joachim Koens. Ja, kijk, we geven hem gewoon wel wat, want wij verstaan er ook geen zak van. Een paar dagen na de regeringsverklaring blijkt wel dat er in verschillende partijen een enorme ravage is aangericht door de voorzitters rondom de benoemingen van bewindslieden. Er werden dingen beloofd aan mensen, er werden dingen niet nagekomen, slecht gecommuniceerd. Gisteren was er een vertrouwensstemming in de MR over de positie van voorzitter Georges-Louis Boucher. En bij Ter Zake hadden ze iemand uitgenodigd om een kort rondje slimste mens mee te spelen. Kandidaat is meneer de Meus van de Franstalige krant La Libre Belgique. Wat weet u over Georges-Louis Boucher? Mafiapraktijken, nepotisme, despoot, autoritair. Heel goed gespeeld. Bij CD&V ging het ook mis. Nathalie Muilen, dat is deze mevrouw, die een belangrijke rol speelde in de coronacrisis, dacht dat zij door mocht als minister. En wanneer hoorde zij dat dat niet doorging? Juist voor ik het podium opging, kreeg ik een sms'je van een journalist die mij de naam van,
van minister Verlinde sms'te en vroeg of ik kon bevestigen. Ik geef ook toe, dat waren wat... U stond echt klaar om... Ja, echt wel, om het podium op te gaan. Ja. Mensen die mij goed kennen, die hebben dat wel gehoord in de stem. Die sloeg wel over, denk ik, de eerste 2-3 zinnen. Je kon het horen aan haar stem en ook aan haar speech. Want die heb ik hier namelijk. Even kijken. Ah ja. Kut, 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 kut. Kut. Who the fuck is Annelies Verlinde? Is het omdat hij knapper is dan ik? Waarom? Waarom? Ik haat jullie allemaal. Alles kan. Koffie kan, jerry kan. Goeie speech wel. Maar goed, het ergste ging het mis bij Groen. Christophe Calvo, dat is deze meneer, die mee onderhandelde over het regeerakkoord, werd gepasseerd voor een ministerspost door 2 vrouwen. Laten we even luisteren naar Groen-voorzitter Meriam Amatji. Het is niet helemaal gelopen zoals we gewild hebben. Er zijn kwetsuren opgelopen. De kwetsuur zou kunnen zijn dat Amatji een mes in de rug van Calvo heeft proberen te steken. Maar ja, omdat Amatji best wel klein is, werd het een mes in het dijbeen. En dat doet pijn wel, hè? Dat is een kwetsuur. Maar ook hier was het weer de manier waarop Calvo het slechte nieuws hoorde. Het is mij eigenlijk door iemand anders verteld in een parkje in Gent. Ik hou wel van parkjes, ik hou wel van spelende kinderen, maar ik denk dat iedereen beseft dat... Dat dat een hele creepy uitspraak is. Maar gelukkig heeft hij binnenkort tijd om dagen achter elkaar in parkjes te gaan zitten.